€2,35. Op Oeral binnen soort mensen enthousiast over de voorstelling Hier valt niets te halen van het Wabi Sabi Theater. Het stuk is baseren op interviews met mensen in het noorden die het Libië in Jermoed. In de duinen bij Hotel Skilge wordt er dit weekend voor het laatst spelen. Betinker en regisseur van deze voorstelling is Maarten Smit. Gebaseerd op de waarheid. Ja, klopt. De werkelijkheid, moet ik zeggen. Ja, ik heb verschillende, of 8, 9 mensen geïnterviewd die leven met weinig geld in Nederland. En, Waarom? Ja, uit nieuwsgierigheid eigenlijk gewoon. Het begon ook een beetje van ja, wat is het als je de bodem raakt? Misschien ook wel een persoonlijke angst van wat gebeurt er op dat moment. En ook wat betekent het dan als je geen geld hebt in Nederland? Ik dacht toch eigenlijk gewoon van nou ja, dat is niet zo erg. Want hoe kan je nou arm zijn in Nederland? We zijn zo'n rijk land. Er zijn genoeg systemen die je opvangen. Precies, we hebben zoveel geld. Dus ja, je hoeft maar een beetje je best te doen. En dan kan je geld verdienen. Dus zo groot kan dat probleem toch niet zijn. Daar kwam ik al snel achter dat dat niet zo was. Dat het probleem veel groter is voor mensen die daarin zitten. En ze hebben het al zo moeilijk. Terwijl ik denk, ja, het is geen straf. Het is gewoon, ja, wil je alsjeblieft ook gewoon je best doen. This is survival of the fittest. And it's mainly the fittest. Ik snap daar helemaal niks van. Wat heeft jou het meest verbaasd waar je achter kwam tijdens je onderzoek, tijdens je interviews? Nou, dat het eigenlijk helemaal niet gaat over geld. Dat het gaat over je eigenwaarde. En dat is veel meer een cultureel ding. Dus ik ben kunstenaar en dan heb je geen geld, maar ja, je doet het ergens voor. Dus dan heb je heel veel eigenwaarde eigenlijk. Ook al leef je ergens in een kraakpand. En sommige mensen die hebben meer geld, maar die hebben het gevoel dat ze volledig gefaald hebben. En die komen niet meer van de bank af. En dat gevoel van eigenwaarde kwijtraken, dat is eigenlijk waar het over gaat. 6 jaar geleden had ik waar dan ook naast u kunnen zitten. En u had het niet geweten, misschien. Ik weet ook wat belangrijk is. Ik ben eruit gekomen. En daarom weet ik, er is er maar één nodig die aan je vraagt, hoe is het met jou? Wat kan ik voor jou doen? Wie was jij ooit? En wie wil jij weer zijn? Om hier te staan vind ik heel prachtig. Om het te kunnen vertellen. Omdat ik vind het belangrijk dat het verteld wordt. Waarom? Omdat er nog heel veel mensen niet weten hoe een leven in armoede er echt uitziet. En dat het vooral een kwestie is van heel veel stress. En dat kan heel veel met je doen. Maar als je in de schulden zit, dan kun je jezelf niet opleiden. En hoe meer mensen beseffen dat het er is en dat ook jij er iets aan kunt doen, hoe belangrijker ik dat eigenlijk vind. Dus om hier te staan, nog los van dat het natuurlijk fantastisch is om op Oeral te staan? Ja. Ja, maar dat is het niet. Voor mij is het veel belangrijker om mensen ervan te doordringen dat het echt iedereen kan overkomen. En dat je niet moet oordelen meteen. Maar Eigen schuld. Eigen schuld. Ze kunnen toch werken? Ja, en je moet beter je best doen. En heel vaak is het geen kwestie van niet willen, maar niet meer kunnen. De mensen hebben jou nodig om gezien te